Het is dinsdag 11 maart, de dag dat. Doutzen, Nederland trakteert op een striptease. En dat Tom de Groot zijn veeweber om het. Kom maar. Kom maar. En het is de dag dat we in Bient belastingtips jou om dit te voorkomen. Goeie en welkom bij Bient. Fjouwer Ierlien zouden een frisse wien terug de Haanse politiek waaien. Dat wie al eerst de belofte van de nieuwe partijen der. Het draaide vooral uit op een periode van nee. En nee, vooral in de fusie met de borggemeenten. Kijk, je kan je zien maar één keer verkopen. En weg is weg. Ja, viert de Voedsel- en Warenautoriteit een hetzitje eermerkwegeraars? Dat is de vraag die hier Joen centraal staat. Onleiding is de zaak van biologisch boer Tom de Groot. De NVWA vond dat hij net goed van zijn business zwaar en helle daarom de business voort. De ruchten bepaalde oors en Joet kreeg hij de kei waarom de koerntje kreeg al even zien. En dan heb ik nog de zaak van de 4 boerenbedrijven van eermerkwegers die in kwarte tijd achter elkaar blokkeerd waren door de NVWA. Een daarvan is de pleeg van de familie Bronsma uit Bolzert. En zij ging Joet naar staatssecretaris Dijksma om de blokkade van de pleeg uit te halen. We werken elke dag met die kei. En ja, ik moet er net aan denken als die gele eermerken in heeft. Dat is gewoon net meer een ko, vind ik. Prikt echt een gotsie in het eer. En ja, bij orenboeren juist een soort verhaal met de eermerken uitscoren. En nou ja, het is gewoon net neder. En er zijn goede alternatieven voor registratie van de kei. Dat wie 27 januari. Toen ben ze hier West te controleren, de ambtenaren van de NVA. En nou ja, binnen de eerste stal in West, we hebben het fotoboek dienen, de controle dienen. Nou, alles wie in waarde. En toen in één keer zitten we om de tafel. En toen zeiden ze, ja nee, fotoboek is in waarde, alles is wel goed. Maar ja, je hebt de hiermonsters net op die het opstuurt. Dus we blokkeren nooit een bedrijf. Van elke eel dat is het haast, moesten de hiermonsters opsturen. Maar ouder het zien hier hebben wij gecontroleerd. En wie we gecontroleerd op het fotoboek, nou dat is altijd niet waarder. En we zijn gecontroleerd op een moeder-dochter relatie. Dus alle memmen en dochters daar hier hiermonsters van om, die zijn opgestuurd. Nou en als het in waarder weer, wat altijd zou weer, dan weet het in waarder. Nou hebben ze dus de regels verhoren of het omscherpt. En nou zeggen ze, nee, moest ik van alle kei en alle de hiermonsters opsturen. Ja, dat hebben we nooit gedaan, want dat doet er nooit. Dus het is voor hem dat we in één keer vanuit niks in één keer blokkeerd binnen. Vervolgens kregen we een brief dat dat ons huid is overleden, juli vorig jaar. En zijn Jimkin dat gewetensbezwaarden schap steeds maar net oernemen. Maar nevens us zijn wij gewoon hier een bedrijf. We zitten met z'n allen in maatschap. En er zijn 5 bedrijven in Nederland waar ik opvolgens het gewetensbezwaardenschap oernom het. Dus wij snappen net waarom wij dat net kennen. Er zijn 5 gewetensbezwaarden in het noorden van het land. Die hier nooit de oren blokkeert. Ja, dat snappen wij ik net. Wij staan gewoon in onze rug en ja, wat dit fut komt, weten ik net. Er zit een teamleider of iemand bij de NVA op. Die zei, nou jongens, die zijn wat lastig, dus we zullen ze maar even wat oppakken. Dus dat is gewoon persoonsgebonden. Nou ja, het ene zei huppakee. Ja, dan volgen de ambtenaren. En dan horen de site van net. Nou ja, dan hoeft dat net. Dus dat is het verschil. Dus in Nederland moet iedereen gelijk behandelen worden. Maar ja, dat gebeurt hier in Nederland zelfs net. Zodra ik weg ben, dan denk ik aan nooit inmerken. En dan denk ik, godverdomme, hoe krijgen we dit oplost? En ja, de droomste zelf worden. We zijn midden in de nacht dus wekken van, hoe moeten we dit nou hebben? Wat zal nou de strategie wezen? En waarom gebeurt dit? Waarom komt dit? Ja, de familie Bronsma die het dus krek visite bracht onder staatssecretaris Dijksma. Nou, de uitkomst van het peteer is krekt bij ons binnenkwam. Nou, de blokkade zit er nog op, maar als ze nou nog wat hiermonsters opsturen, dan wordt de pleets in een paar dagen
die het weer vrij. Nou, aan tafel Benno Brugink, hij is woordvoerder van de Voedsel- en Warenautoriteit. Welkom. Hallo. U kon het allemaal volgen, hoop ik. Ja. Het is een grote zaak geworden met de oormerkweigeraars weer. Na 20 jaar laait het nu in één keer weer op. Ja. Eerst het nieuws maar even van vandaag. Goed nieuws neem ik aan voor de familie Brandsma. Het is goed nieuws voor de familie Brandsma, want het betekent dat het protocol uit 1992 gaf geen mogelijkheid om het over te dragen op je kinderen. En daar heeft de staatssecretaris nu van gezegd van dat ga ik regelen. Dat is mooi. En ze heeft ook gezegd van als nou iedereen zich houdt aan die regels die bij dat protocol horen, dan is die blokkade wellicht ook dus dat je bloedmonsters van je koeien neemt omdat je ze niet een oormerk doet. Haarmonsters en foto's, ja. Ja, oké. Goed. Aan de andere kant denk ik, die mensen hebben heel lang in de spanning gezeten. Wordt ook gezegd, slapen niet. Waarom wordt het nu in één hamerslag van een staatssecretaris wel opgelost en kan het niet met jullie? Wat er gebeurde was in 2011 hebben wij ontdekt dat de regels niet echt goed werden nageleefd. Al die jaren daarvoor hebben we daar wat soepel mee omgegaan. Want het ging allemaal, toen zijn we gaan kijken en toen bleek dat een aantal van die jongens hun monsters niet indienden, dus hun haarmonsters, hun foto's niet maakten. Dus waarom was dat 2011, waarom daarvoor niet? Waarom was het toen soepel? Nou, wij kijken af en toe van waar gaan we nu onze inzet op plegen. Hè? Dus, en dit was dan, laten we hier eens naar kijken. En daar kwam dus uit van, hier klopt niet zoveel. Naar de oormerkweigeraars hier klopt niet zoveel van. En toen hebben we dus gezegd van, we geven eerst een waarschuwing. Want we gaan niet meteen zeggen van, jij deugt niet, weg ermee. We hebben gezegd, je krijgt een waarschuwing. En dan komen we binnen een jaar komen we terug en kijken van, heb je je zaak nu wel op orde? Als het wel zo is, niks aan de hand. Als het niet zo is, dan heb je een probleem. En toen bleek na een jaar dat een aantal van de jongens gewoon hun waarschuwing niet hadden te harte genomen. En dus de zaak niet op orde hadden. Dat is, zelf zeggen ze wat anders. Ze zeggen ze zijn te streng. Te laat zijn we misschien geweest met een aantal van die haarmonsters. En dan wordt meteen de hele plaats nee, maar daarom hebben we dus een jaar de tijd gegeven om het te regelen. Het is niet zo dat wij meteen hebben gezegd van het mag niet. Wij hebben gezegd van je hebt je spullen niet op orde. We komen binnen een jaar terug en zorg dat je het wel op orde hebt. Maar nu kan het dus in één keer wel. Nu dat ze bij Dijksma zijn, mogen ze het nu in orde maken. En dan kan het in één keer wel. Het is toch, waar zijn wij van? Wij van de Nederlandse Voedsel- en Warenautoriteit zijn ervan om de regels zoals die er zijn te handhaven. En om ervoor te zorgen dat wat er moet gebeuren, dat we daar op toezien. Dat begrijp ik helemaal. Dus zodra de staatssecretaris de regels aanpast, gaan wij ons toezicht aanpassen. Maar dat lijkt me verschrikkelijk frustrerend. Er is heel wat gebeurd de afgelopen weken. Hè. De emoties liepen hoog op, ook naar uw mensen toe. Ja. En in één keer zegt Dijksma van nou, het mag wel anders en dan kan het in één keer anders. Nee, zo simpel is het niet. Maar wat ons wel frustreert, is dat onze mensen uitgemaakt worden voor Hitler, voor Stasi's, voor nazi's. Waar is dat gebeurd? Dat zit ons dwars. Want dat hoeft niet. Waarom moet dat? Waarom kan niet? Je kunt het met elkaar niet eens zijn, je kunt boos op elkaar zijn, maar je hoeft elkaar niet voor dit soort oud vuil uit te maken. Los van het feit dat ik denk van nou, de mensen die de oorlog meegemaakt hebben, die zullen zich daar ook niet plezierig bij voelen dat dit soort zaken daar maar mee vergeleken wordt. Ja, want het loopt hoog op bij de mensen waar het om gaat. Ja. We zien ook dat er een publieke verontwaardiging is. 1000 mensen komen met een handtekening om de heer De Groot te steunen. Ergens anders over. Ja, maar de heer De Groot te steunen. Ja. Wat vindt u daarvan? Nou, dat vind ik prachtig. Maar wat met de heer De Groot aan de hand was, dat had niets te maken met oormerkweigeraars. Dat had te maken met dierenwelzijn. De beesten die wij daar aantroffen, de koeien die wij daar aantroffen, daar was het niet goed mee gesteld. Wij voelden ons gedwongen om die weg te halen. Maar later blijkt dat die koeien gezond waren. Nee. Want ze mochten weer terug. Nee, wat blijkt is dat nu dat de stal op orde is en nu dat die beesten bijgekomen zijn, want die zijn dus een aantal weken op een andere plek onderhouden. En nu wordt er gezegd van je stal is op orde, je hebt kracht voor, dus nu kan het terug. Ja. Maar we blijven natuurlijk wel volgen. Maar dat heeft niets te maken met de oormerken. Nee. Maar toch, met wat voor gevoel lopen uw inspecteurs nu rond? Want we merken dus dat er gesproken wordt over een hetsen. Nou, de woorden die u net al zei. Hoe gaat dat? Onze inspecteurs die lopen rond, die handhaven de wet. Die zorgen ervoor dat wij in een maatschappij zitten waarbij we ons aan de wet houden. Waarbij we dus met z'n allen de zaak goed op orde kunnen krijgen. Nou, als je dan aangesproken wordt met dit soort termen. Als zij de wet handhaven is niks anders. Maar met dit soort kreten maar zou als er Hitler... ook iets kunnen zijn bij uw eigen mensen? Dat ze te strikt en te rigide zijn? Want ze hebben natuurlijk macht. Ze kunnen met één waarschuwing en daarna kunnen ze bepalen dat je hele zaak op slot zit. Onze mensen kijken naar dierenwelzijn. Die kijken of het goed met die beesten gaat.
Onze mensen kijken naar de oormerkweigers, hebben ze hun zaken op orde. Want als het niet zo is, dan lopen wij een risico dat dierziekten zich verspreiden. Dat willen we niet, dat wilt u niet, dat wil ik niet. Dus onze mensen, die doen hun werk en die doen gewoon hun best om hun werk zo goed mogelijk te doen. En daar sta ik voor. Ja. Dus ik ga niet zeggen dat deze mensen te strikt zijn. Maar Tom de Groot krijgt zijn koeien weer terug. Ja? Deze familie Bronsma, mag gewoon weer verder. Nee, die mag niet gewoon weer verder. Die moet zich aan de regels gaan houden. Goed, die moet zich aan de regels gaan houden waar vader de Groot zich het afgelopen jaar niet aan hield. Dus ook als de zoon zich niet aan die regels houdt onder een nieuwe situatie, dan verandert er niks. Ja. Ik wil u toch nog één ander ding voorleggen, want daar heb ik ook zelf veel over na zitten denken. Begrijpt u dat mensen zeggen, ze gaan nu heel strikt kijken naar een vijftal oormerkweigeraars in Friesland of ze hun zaken goed doen? Maar zijn ze geweest toen wij 4 jaar lang, 5 jaar lang misschien wel paardenvlees hebben gegeten toen het koeienvlees had moeten zijn? Hadden ze daar niet meer energie in moeten steken? Snapt u dat mensen dat denken nu? Ik snap alles wat mensen denken. Maar waar het om gaat is dat wij met de mensheid die we hebben, wij zetten in op plekken waar wij risico's zien. En een aantal jaren lang ging dat bij de gewetensbezwaarden, de oormerkweigeraars, ging dat volgens ons ging dat gewoon goed. Totdat wij dus gingen kijken en zagen van hé, het loopt niet goed. En het gaat niet alleen om die Fries hoor, het gaat ook om de andere oormerkweigers. Die zaken liepen gewoon niet goed. Wat doen we dan? Dan passen we ons regime aan. En dan zeggen wij, jongens, pas op, we waarschuwen jullie. De volgende keer moet je de zaak op orde hebben. Dus wij staan niet meteen te springen. Wij sluiten niet meteen bedrijven. We zeggen gewoon, pas op. Gaat er nu wat veranderen met dit besluit wat u nu vandaag heeft gehoord van Dijks? Vind ik een beetje een vroege kant. Ik bedoel, het is een half uur oud. Maar wij blijven gewoon dat doen wat de regelgeving met zich meebrengt. Dus op het moment dat er wordt gezegd van nou, de erfgenamen, in het geval van de familie Brandsma, die kunnen de situatie overnemen. Dan is dat een probleem wat we daarmee opgelost hebben. Maar Tom de Groot is nog niet van u af dus? Het dierenwelzijnsprobleem is niet opgelost, nee. Oké, goed. Nou, wordt misschien vervolgd. Ik hoop het niet voor beide partijen. Bedankt voor uw uitleg. Oké. Ja, voor de serie over de komende gemeenteraadsverkiezing zorgen we Joet in Haas. In een referendum keer 80% van de oude zeunen voor een zelfstandig blijven van haar gemeente. Hebben ze kiezen met het of met het verstonden en wat is dan beter? Collega Liesbeth de Boer die ging op onderzoek uit. Politiek is natuurlijk niet alleen iets van het hoofd, maar zeker ook van het hart. En dus ik kan me die uitslag destijds ook wel heel goed voorstellen. Maar hij heeft natuurlijk ook een keerzijde. We kennen allemaal wel die berichten in de media die je zeker ook nu weer hoort over wat er allemaal op gemeente afkomt zometeen. Dat heeft heel veel consequenties, ook voor wat je als organisatie en als bestuur ook daadwerkelijk aan kan. Ja, die gemeente deed altijd al hele belangrijke dingen. Maar krijgt nu, en daar gaan deze verkiezingen wat mij betreft ook over, ook heel veel grote thema's extra op hun bordje. Ik denk dat de Hallingen genoeg kansen heeft om het voorlopig nog even zelf uit te zingen. Kijk, je kan je hier maar 1 keer verkopen. En weg is weg. Ik vind het kortzichtig dat Harlingen zelfstandig een kleine gemeente wil worden. Dat het niet de hand houdt. Wat ook overduidelijk wel voordelen kunnen zijn, is dat je het bestuur dichter bij de mensen hebt. Het is toch anders natuurlijk dan het hier. Dit stadhuis waar wij nu zitten is nog een heel ouderwets stadhuis. Niet alleen omdat het een oud gebouw is, maar ook omdat de deur altijd nog open staat. Dat het ook zo ervaren wordt, voor zover ik kan nagaan, als heel toegankelijk, dichtbij en direct. Ja. Iedereen loopt hier ook zomaar naar binnen. Het was handig om even een afspraak te maken als dat zo uitkomt, maar het is heel gemakkelijk toegankelijk. We lopen hier natuurlijk als bestuur ook zo de straten door. Je zit hier meteen in het centrum, je komt heel veel mensen tegen. Je kunt makkelijk een praatje maken, mensen kunnen je wat vragen. Dat is hoe dan ook toch anders als je bijvoorbeeld in Franeker in 1 stadskantoor zit.
waar het centraal geregeld is. Je hebt helemaal geen contact meer met de mensen. Nou, dat wat is, waar moeten dan heen? Waar is het stadhuis? Waar moeten we lullen? Met wie moeten we praten? En dan vraag ik er? Nou, nog even, dan kunnen we daar wel heen gaan wonen ook. Alles zit daar. Dus ik wil maar zeggen, wij willen gewoon ons eigen ik, willen wij blijven hier. Dus en dat kan, denk ik, hoop ik. Kijk, we hebben natuurlijk een heel andere doelstelling als een dorpje. Wij zijn dus meer internationaal berekend en noem maar op. En dat moeten we wel zien te houden zo. En als wij dan beleid worden door, ik zeg maar door keutelboertjes of zo. Ja, die geen verstand hebben van de internationale handel en de scheepvaart en noem maar op. Ja, dan wordt het toch problematisch natuurlijk voor zo'n plaats als Hallingen. Dan is de wereld steeds ingewikkelder. Ja, nou, en daarom willen wij het eenvoudig houden. Een democratie is meer dan alleen efficiënt dingen uit kunnen voeren. Nee, democratie is inderdaad ook, voel je je verbonden met degene die jou vertegenwoordigt. Herken je je daar ook in. En is de toegang tot die democratie goed geregeld? Dus ik snap die opmerking heel goed. Ja. En al het geweld wat je ook de landelijke politie nou weer hoort uitstorten over gemeenten moeten bestuurskrachtig zijn. En, dat is allemaal waar. Maar ik zou daar niet bovengeschikt willen maken aan juist dat wat de burgemeester verwoordt. Namelijk dat je herkenning en gevoel moet kunnen hebben bij die gemeente als gemeenschap. Gaat de gemeente Harlingen het alleen redden? Ik denk dat de gemeente Harlingen het wel gaat redden. Maar ik denk dat het niet realistisch is om te denken dat, en zo denken ze er in Harlingen ook niet over, om te denken dat ze ook echt alles alleen kunnen doen. Ze werken nu ook al heel veel samen. Dat zal geïntensiveerd worden, is mijn verwachting. Ja, en dan zit je wel weer in dat spanningsveld van mijn raadslid waar ik op gestemd heb. In hoeverre heeft hij zelf nog wel invloed op datgene wat er gebeurt, wat wezenlijk is voor mij. Dus ja, ze gaan het redden, maar komen dus wel nog sterker in dat dilemma terecht. Dat is mijn verwachting. Sergio Mieren, de blauwe envelop. Het is weer z'n 4. De belasting heeft de mat de dooruit. Die hebben nog 3 weken en wij van Bient zullen je nou helpen. In maart doen we in Nederland belastingaangifte. Nou kostte dat vroeger nogal wat tijd. Heel veel tijd. Om het u makkelijker te maken hebben we hem nu grotendeels voor u ingevuld. U moet hem alleen nog even zelf controleren, aanvullen en voor 1 april versturen. Ja, nou, zo makkelijk is het net. En daarom hebben we Erika Verdergaan uit nog een financieel expert uit Ljouwert. En bij die Ian begint het hart als een lamme stutje te slaan uit die deze envelop shirt. En hij weet van ik moet ondergong. En Oor vindt het wel eigenlijk wel leuk. Hoe vies het eigenlijk? Nee, ik hou ook helemaal niet zo van fiscale zaken. Ik schrijf over geld en dat belastinggedoe. Ik begrijp heel goed dat de mensen daar helemaal niks aan vinden. Maar is dat dan wel de goede persoon om dit nou uit te lezen? Ik ben er elk jaar, schrijf ik daar stukjes over. En vaak doe ik dan tips. En die tips haal ik overal vandaan. Want er zijn natuurlijk een hoop mensen die zijn wel expert. En die weten precies waar je op moet letten. En dit jaar kwam ik erachter dat er ook steeds meer online hulpjes zijn. Hele voordelige ook. Waarmee je je aangifte zelf kan doen. Want nog even naar de basis staan. Had ik nou net voor 1 april mijn belastingaangifte toch? Wat gebeurt er dan? Ja, dan krijg je snel al een aanmaning. En als je het dan nog niet doet, dan krijg je een dikke boete van een paar €100. Dat willen we net hebben. Wel doen en anders, je kunt ook uitstel vragen. Dat is een oplossing. Nou, dan begin ik ermee aan de slag. Wat er bij mij gebeurt, en ik heb vanmiddag een afspraak maken bij het vakboek, want dan nog een paar pensioneerde man die vullen dat erin, hartstikke leuk. En dan hoef ik zelf net zo dat het was, maar dan maak ik alles bij elkaar ziekje. En dan begint het al mijn verslag, of hoe dat ik alweer, dan krijg ik mijn rekening van hoeveel ik verdiend heb, mijn loonstrookje. Ja. En dat soort dingen. Alles is altijd voort. Dat is de eerste paniek al. Oké, maar dat is natuurlijk of je het laat doen of dat je het zelf doet. Je zult altijd je spullen bij elkaar moeten zoeken. Dat moet iedereen. Dat is iedereen. Maar daar begint de eerste stress vaak wel. Ja, nou daar moet je eigenlijk dan liever niet helemaal op het eind mee beginnen. Maar het hele jaar. Weet je wat je moet doen? Gewoon 1 ordner en dan pak je zo'n perforator. En alles wat je binnenkrijgt, maak je gaatjes in en doe je in die prima, klaar. Dan gaan we aan de slag, want we moeten hem nog invullen. Ja. Daar heeft een paar tips. Ik zeg een iPad voor die.
Wat is dat? Nou, ik vond dat heel erg leuk, want je wil natuurlijk... Kijk, de Belastingdienst vult het voor je in, maar, zeggen de experts... Dat is niet voldoende. Ten eerste zitten er nog altijd onvolkomenheden in de aangifte. In het aangifteprogramma, dat moet je even nalezen op het internet. Ten tweede is de Belastingdienst natuurlijk geen adviseur. Dus heel slim schuiven met posten en zo. Dat gaat de fiscus echt niet voor je doen. Dat moet je zelf doen. Want er valt nog altijd wat te verzinnen? Ja, bijvoorbeeld als je een fiscale partner hebt, kun je vaak zo heen en weer schuiven. Dat je net onder of boven bepaalde grenzen valt, waardoor je weer bijvoorbeeld een hogere ouderenkorting krijgt. Of je valt eentje laat je er onder de aanslaggrens van €45 vallen. En dat zijn allemaal besparingen die kunnen aantikken. Die app, pak hem eens. We hebben het allemaal getest, zodat die nou echt te zien is voor mensen thuis. Dat is voor u wel leuk. Dus hoe heet de app? Nou, die app, dat is van Fiscalert, dat is een blad. En dat blad geeft Fiscalert. En dat blad, daar moest je normaal altijd lid van zijn. En daar stonden altijd die tips in. En nu hebben ze daar een app van gemaakt. Nou, hartstikke leuk, kost maar €3,59. En wat krijg je daarvoor? Nou, eerst een checklist. En daar kan jij heel mooi op aankruisen van alles. Wat is een vraag bijvoorbeeld? Nou, nee, je moet eerst de checklist moet je doen. Hè? En dat is wat je allemaal bij je aangifte. Bijvoorbeeld je loonstrookje, je opgave van de bank. Nou, het staat hier allemaal in wat je dus allemaal moet hebben. Hè? Dat staat daarop. Dat kan je even afkruisen met je vinger zo. Kruisjes zetten. En dan zitten er 80 tips in. En niet alle 80 tips die werken dan voor iemand persoonlijk, maar ze zijn ook gerubriceerd in ziektekosten, de auto van de zaak, het levensonderhoud van kinderen en studiekosten. En dan kun je dus alles nalopen. En daar zijn allemaal van die weetjes. Maar is het zo dat ken je nog een soort yield Virginie, zeg maar, toch heel toe te wijzen? Of is daar echt een risico op? Nee, dit zijn allemaal geen riskante dingen natuurlijk. Dit zijn dingen die mogen. Bijvoorbeeld, als je kunt ook wel eens een brief van de fiscus krijgen van... nou mevrouw, u heeft alleen maar AOW, u hoeft helemaal geen aangifte te doen. Moet je vooral niet doen, want juist mensen met alleen maar AOW... die hebben vaak ook ziektekosten. En die moeten dus wel aangifte doen, want dan kunnen ze aanspraak maken op een extra aftrek vaak. Dus heel nuttig om dat wel te doen. Er was ook 1 tip bij van Fiscalert. En dan konden die AOW'ers met nog een pensioentje erbij... konden tot €1900, als ze net in bepaalde grenzen vielen... door gewoon te schuiven tussen elkaar, konden ze ook verdienen. Maar wat is nou de tip? Moet ik nou wel naar ingaan die dat van me invult? Of moet je het zelf doen? Oh, nou, kijk, als je echt helemaal niks weet... hè, dan kan je dit ook niet, hè, van Fiscalert. Nee. Als je gewoon het echt... Nee, maar ik kan me voorstellen, je bent boven de 65. Je weet helemaal niet hoe dat gaat. Nou, wat ga je dan doen? Dan ga je proberen of naar de vakbond, een ouderenbond, de gemeente. Dus die hebben vaak formulierenbrigades. Mm-hmm. Dus je kunt ook even naar de gemeente gaan om te vragen van, nou, gemeente, weten jullie iemand die dat voor me in kan vullen? Of die ouderenbonden, de ANBO of de gehandicaptenbond... Die vullen dat ook allemaal voor je in. En dan komt het goed. Dat hoop ik. Kijk, dat zijn natuurlijk vrijwilligers. En ik denk dat ze er behoorlijk wat ervaring mee hebben. Maar dat zijn geen echte belastingadviseurs natuurlijk. Okay. Hier ook nog de Elsevier Belastingalmanak. Nog orenzaken, mensen. Bedankt voor de tips. Ik moet helaas aanronden. Leuker kunnen we net maar uitzien, maar wel makkelijker. Oké. Ja, dit weer bient voor Joen. Bedankt voor het zien. Geef me lekker onder slag met die belasting. Je heeft de heek wat leuks te doen. En nog een hele mooie Joen verder.